Eerkens in, kerkzaal gewoon en dan is die deur uit. Ja, daar ben ik wel lekker bezig. Dan doe ik lekker mijn ding, dan heb ik wat verregen en daar ging ik mee aan de gang. Ik zie een oer in dit geval. En dan ga ik van tevoren bedenken van welke houding je er hebben. Welke oer ga ik mee zien. Dit is dan een ranzuil, die heeft wat eerkens en dan heeft de kerkhaal, die heeft dan wat een plattere kop. Als ik dat bedacht heb, dan begin ik. En dan zet ik de zaag om en dan komt de oer eruit. En ik kan net zeggen van dit doe ik eerst en laatst. Nee, ik begin gewoon. Ja, ik ben ontwerper geweest in Beestersweg, dat in de dagbesteding. Een collega van ons die zit ik in het hout, die hier een kennis die een karver weer. Die joeg even een demonstratie en maar de zagen even een oeltje, even een hondje en die van alles. En ik zit daar wat de patiënt doet van nou, dat mag ik kennen. Dan ga je oefening en dan probeer je wat. En je ziet wat op YouTube van hoe de horen dat en dan probeer je dat ik wat naar te doen. Ja, ik zie het hier net meer gewoon bij hem staan, maar ik denk, oh dat zou daar dus kennen. Ja, je beschut het over. En het is, ja, ik denk de uitdaging om er wat van te maken. Het is een beetje gewoon een hobby. Dat kan ik er dan net voor leven. Nee, en dat hoef ik net. Nee? Nee, dat hoef ik net. Dat hoeft hem daar net, dat hoeft net willen. Nou, dat maak ik altijd. En dan zetten wij druk op en ik zag je nou wat ik er zin in heb en dan ik het nog doen heb. En dat is... Hoe lang was het nou? Ik denk een jaar of 4 dat ik bezig ben en het is af en aan rond hier heb ik net zo vol zagen. Ik ga even toezetten van het werk. Daar heb je net de energie voor. Je moet de kappen wel bij hebben. Het is wel een kettingzager waar die kan rare dingen maken. Ja, rare won als het net goed is. En ja, maar gewoon focust wezen. Als ik bezig ben, dan ben ik daar maar bezig. En in die tijd dan vliegen de gedachten wel eens aan zo heen en dan ben je net met het zagen bezig. En toen heb ik zoiets van nee, dat doe ik maar net. Dus dan heb ik even het spul aan de kantlijn. Is het kunst? Ja, mensen die zetten het wel onder kunst. Ik denk wel dat het een kunst is om te doen. Nou zie ik mezelf nog net echt als kunstenaar, dat ik dan oren zie en dan denk van je hebt aardig onder de knibbel. Maar oefening baat kunst. Begin het kunsten nu. Ja, het begin weer. Ja. De kop is er al.